overal in Nederland worden mensen in het zonnetje gezet. Het oranje zonnetje wel genoemd. En dat geldt ook voor u. Bij de ierlijkse lintjesregen binnen 3 inwoners van de gemeente Dantemediel verrast mij een koninklijke onderskierding. En wat het dit hier extra bijzonder maken, wie dat het echt per Romkes beide een lintje in ontvangst nemen mocht. Nou, we toch wel een heel protemeus bij. Ja, dus het is wel logisch, ja. Nou, dat is geweldig natuurlijk. Ik bedoel, je familie zit hier. Daar ben ik emotioneel van. Dat gebeurt vaak. Ja, en dan bekenden daar van het koor. En ja, geweldig. Voor alle treien wie het een volslijne verrassing. Ze waren mij een smoes naar het gemeentehuis lokken. Nou, ik hier een hele oren vermoeden te missen. En op een gegeven moment weer een kwestie van wie zo'n in de regie van Broeksterboys toen we niet bezien. En ja, dan kom je bij de receptie en dan vragen ze, nou, dan komt de burgemeester van ja, het is, kom met mij. Dus dan wist je hoe vier het is. Een soort mensen is het vaak dat ze het gewoon mijn leven doen en dat het net neemt hoeft te worden. Maar het is best wel bijzonder. Mijn brief, mijn hele rare opdracht, of een heel raar verzoek. Maar nou ja, en dan denk je van, ja, het is lintjesdij natuurlijk. En we mochten net voort, dus we hebben hier een woordplan. Maar ja, dan op een gegeven moment, het kan ik best wel iets van uw kunde had, die een lintje krijgt. En we denken, als die het is, dan moeten wij er misschien wel bij wezen. Maar nee, dat ik zelf, nee, hier net te bereiken, nee. Ja, je kind natuurlijk had het meestal gezegd, het doet voor mij net, maar deze meestal, dat was zeker net in orde. Die vond het hartstikke leuk. Ik ben er nog. Ik weet het net wat ik van zei, maar het is nog even vreemd. Het rompelt je, ja, je schrikt er even van. Maar het is wel heel mooi. Maar even delbijtje, dan is het wel goed. Voor wienimmend burgemeester Anja Haga wie het echt een speciaal moment. Ze mocht voor het eerst de lintjes op spjeldje. Ben je nou Jelly burgemeester en ja, dat lintjes, dat is maar 1 keer per jaar eigenlijk, hè, dat het vak komt. Dus dat is nou. En dat ik dat waar mij, ja, dat is heel feestelijk. En dat je meestal op zo'n mooie manier in het zintje zetten maaien. Ja, heel leuk.